Ja, ik zei het al, Strusterveen is vorige week is promoveerd. En aan de tafel hebben we zitten Jan Lammers, voorzitter van FC Strusterveen. En Tietje Lien gaan we ook zitten. Maand of zo, of 2 maanden Lien. Hoe weer met 2 oud leden of oud bestuurleden. En Niet er hier voetbal in Strusterveen. Ja, precies. Ja. En toen gingen we erover van, nou, wat voetbal weer. Maar toen ging je een feest, diezelfde dag weer in de hol. Ja. En dat bleek een belangrijke wedstrijd, want op dat moment kon je hem ook die na-competitie hellen, ik me net helemaal voorzien. Wie dat toen zei? Het zou best kennen. Nou ja, het ging is voornamelijk om het tweede plak. Ja. Want het tweede plak je gerucht in een na-competitie voor 2 thuiswedstrijden. Nou ja, goed, dat is van de vereniging beter dan uitwedstrijden. Ja. Maar je moet er een feestelijk in. Maar goed, dat hij won. Ja. En dan komt de na-competitie. Nou, ja. Uiteindelijk bij hem dat ik tot die finale bij hem kwam. En dan moet je hem spelen in WKE. En WKE staat voor... Woonwagenkamp Emmen. Ja, dat is wel een roemruchte vereniging, hè? Ja. Roemrucht, zeg ik. Ja, ik had van jaren naar 6. Ja, oké. En ik weet dat ze een keer verhiedgang binnen. Goed. Ik denk net dat ze dat pinautomaten hebben. Ik denk het meer al die contant gaat. Maar dat weet ik zeker en dan word ik niet suggereren. Nee, oké. Maar goed, je moest een desje spelen. Op welk terrein wie dat? Dat wie het terrein van Achilles in Assen. Okay. Ja, een prachtige combinatie. Ja, meer zo'n accommodatie. Ja. Maar win je hem daar klaar voor? Echt voor om zo'n wedstrijd te spelen en dan waarschijnlijk promotie uit te dwingen. En dan won je spelen in Assen in de eerste klasse. Ja. Dat is heel heeg. Ja. We hadden het een keer proberen. Toen we het nog met 58 in een seizoen. En dat is toen misleren. Je hebt een beetje te meidje. Ja, natuurlijk. Je moet er daar natuurlijk om wennen. En dat kregen we wat let in de gaten in de tweede helft van het seizoen. Oh. En toen gingen we nog net volle punten. En toen als klap op een vuurpijlgang een ploeg uit Greens wilde de competitie halen. En daar gingen we krijg van wonnen. Dus dat scheelde ik 3. Want dan wil je minder inbracht, 3 punten. Dus we hadden toen net red. Maar dit keer ben we er wel klaar voor. Ja. Die wedstrijd, hè? Want dat is een bijzondere... Ik ga de wedstrijd net volgen, maar wel de uitslag zien. Je komt met mij... Wat is het? 3 achter, toch? Ja, het verloop bij 1-0. 1-1. 2-1. 3-1 achter. En hoeveel tijd wie er toen nog met 3-1? 3-1. Boe. Nog hang net op klokjes, jongen. Maar ik denk dat er toen nog een 20 minuten te spelen was. Ja. 20 minuten. Ja. Maar dan hou je toch het gevoel van, nou, dit is wel in. Ja, maar dan ken je FC Strusterveen nog net. Die houdt nooit op. Nee? Die houdt nooit op. En het mooie van uw ploeg nou is dat we een hele brede selectie hebben. Want op dat moment willen er 3 wissels tapast. En die 3 wissels die bepalen de laatste 20 minuten. Ja. In een 3-3, toch een van de wissels die wordt in het panelgebied delhalen. En een strafschop, die wordt door Mark Jager feilloos inschatten. En dan is het 3-2. Dan is het 2-2. Dan komt de tweede invaller Albert Nijboer. Die maakt het 2 doelpunten. Hij maakt het 3-3. En in het laatste toen in de blessuretijd de 4-3. Ja, dat ben je natuurlijk grandioos. En wat een ontlading weer dat. Ja, maar hoeveel mensen ben je naar mij? Nou, ik denk toch wel dat er, ik ga ze net tellen natuurlijk, maar ik denk toch mij en maanden dat er wel zo'n 1500 man zit. Ja. Maar dat is natuurlijk, dit is natuurlijk echt een na-competitie. Dat is in profvoetbal zoals dat het in de laatste minuten soms, in de dying seconds, dan de beslissing valt. Ja. Dit begin. Wat een spanning, of nee? Ja, maar ik wil nog wel wat breder lopen. Het is een finale en dat loopt 2 voetbalbussen of bussen vol mensen. Ja. Heiden en Mem en Ben naar zijn wedstrijd daar. En dat is geweldig, want wie door het mij en ander in Strusterveen. Ja. En ja, dat is dan iets, ja, dat is het ultieme. En als je dan zo'n wedstrijd speelt en je wint hem ik nog. En ik kan me best voorstellen, hè, als BKE-wedstrijd, ik verdorie, wat hebben we dit uit handen, jongen. Hè? Ja. Ja, en dan escaleert dat. En dat is de smet, want dat bloot hingen. En daar is de media gek op. En we houden nog steeds vast dat we promoveerd binnen naar de eerste klasse. En dat hebben we na de tijd, bromreis uit Assen, nog 14 in uw eigen kantine. Ja.
Nou, dan de toonzijde hebben we nog het seizoen afsluiten met het eerste elftal. Ja. Nou, daarom ben ik mijn opzet begonnen over het sportieve, want dat is het belangrijkste. Maar Johan gelijk, want na oren, ja, er gebeurden de dingen, iedereen gaat het schenken, want het was filmen. Misschien was het wel eens op YouTube, weet ik eigenlijk net, die wedstrijd. Maar ja, maar wat gebeurde er? Want je zit erbij. En iedere keer, wat ik zoen heb, is gewoon dat er een van Jim spelers achterna zit en wordt er een van WK. Daar is eigenlijk volgens mij hier het idee in mij begonnen. Ja. Maar hier toen we op dat moment wel in de gaten van, dit slaat haast om, of zo? Nee, dat hier ik net in de gaten. Nee. Achteraf, jij wil dingen dat er al wat spanningen zijn, maar dat hier ik net in de gaten. Nee. En Albert Nijboer, die de scoorder van de 2 doelpunten, de beslissende doelpunten, helpt zien gram bij de dugout en die zit daar te juichen. Ja. Dus dat wordt door hun als provocatie beschouwd. Ja. Dus dat is de aanleiding. En ja, dan kan je dat hartstikke leuk worden wat die jongen doet. Je kan hem de hoe het vol scalen. Maar dat wil net zeggen dat je hem iemand samen had. Nee. En ja, goed, dat is gelukkig net gebeurd. Omdat dat wel ter u zeker met name het Sjenhulden is. Maar ja, daar kan ik nog steeds net bij dat zo rennen moest. Nee. Maar wat blijkt nou, na de tijd, want je kunt zelf doen, er worden genoeg filmpjes maken. Nou, ik ben wel, die woord is wat een graag woord daarvoor, maar we hebben zoveel beelden, jongen, dat ik zeg dat bij de 3 in je achterstand van u, bij de 3e doelpunt, de verdediger van WKE voor Albert Steengang en hem provoceren. Zo voor jongen, doe kerst niks. En, Oh. Ja. Nou, later had ik wel dingen gehad, nou die zeg je net herhaal wat ze maar die die had. Dus ik ben voetballerwest, heb ik al er zijn. Die emotie er en je maakt je 2 winnende doelpunten, dan moet je gram hebben. Het is net goed te praten, maar zo werd het bo. Ja. En ja, wat er daarna baden, ja, dat slaat werkelijk alles. Ja. En dan is het mooi dat ze heel goed kennen dat BK in het oranje spelen en wie in blauw. Ja, de dader en ja, precies, ja. De geest goed zien waar ons zit. Maar ik moet eerlijk zeggen, als ik het filmpje even goed jongen, ik had het peken jongen. Daarna sloeg iedereen in mij maar om. Dan kerst ik een paar minuten blokken. Nee, zo op een gegeven moment zit er ik drank in. Ja. En dan komen er ik, en dat hoeven, let wel, dat hoeven geen supporters van Zuid-Afrika te waren. Hè, maar dat ben ik wel neutrale toeschouwers. En die bemoeien er dan mee. En ja, dan krijg je zulke dingen. En dat is jammer. Hè? Dus, ja, goed, wie probeert dat uit mannen te halen. Ja, dat is net leuk. Hè? Soms denk ik wel eens, meestal gewoon ook gewoon, zou iedereen rustig op die tribune zitten en bemoei je me net mee. Ja, Dan moet het misschien nog sneller gebeurd worden. Ja. Allemaal had het nou misschien ik 4 tot 10 minuten worden, ja. Maar goed, beelden binnen heftig en die hoeven geen 10 minuten te worden om te laten hoe het gaat. Nee, precies. Maar goed, het is gebeurd. Maar hoe gaat het nog verder? Want de KNVB die accepteert het zo net, denk ik. Nee, Had dat die consequenties voor je? Of voor beide ploegen? Dat weet ik net. We hebben natuurlijk contact met de KNVB. En die had een tuchtonderzoek stelt die in. En dat houdt in dat ze van alle beide partijen weten willen wat er gebeurd is. Dus je hebt genoeg beelden om te zien. Maar ik bewust ben er genoeg die het even een verklaring lezen moeten. En nou ja, dan is het wel. Maar ik kan me net voorstellen dat we uit een competitie halen worden. Nee, want dan wordt het een hele lange reis. Ja. Ja. Nee, maar wat zou er dan gebeuren kunnen dan? Ik weet het net. Misschien kan ze wel net vaststellen van waar nou de veroorzaker is. Dat weet je net. Nou, nee, ja, als dat zo is, dan hoef ik nooit weer iets op beelden te zetten. Nee. Want die ben, wat mij betreft, duidelijk. Hè? Ja. Maar ik ging er net over. Maar de mensen van WKE had ik gelezen, die had ik, en dus zo'n bij volgens mij, die had ik ons kost, hè? Ja, die hebben ons kost, en tenminste dat lees ik, ja. Die hebben ons kost en die hebben ons supporters wegen op een sportpark. Ja. Ja.
Maar daarmee jou is ik wel een beetje dat zij vinden, dat ze wel vieren dat zij schuldig binnen. Dat zij de stichter binnen van het spel. Ja, dat kan je daar wel een beetje uit concluderen. Ja. Ja, want je maar net ingescoord bij hem. Nou, ik zou niet weten om wat voor reden. Nee, precies. Nou, dan ben we er al uit. Ik ben er heel snel uit. Maar precies. ik let het graag in de KNVB horen. Ja. En ja, jongens, dit jet echt net thuis op de veld. Want ik kom nog één keer waarom op het feit dat je daar maar heid en mem en ben binnen. Ja. Ik ben zelf mee in de bus. Ik zei waarom, wat die bus leeg. Ja, die ben je in mijn oren mee, want die waren net meer in de bus. Ja. Want later jerk ik dat ze op die parkeerplek, daar had zelf nog politie bij geweest. Ja, dat is al want toen zit wie in de bestuurskamer. Maar zulke dingen, hè, dat vind ik verschrikkelijk. Want ja, je gaat een meisje nou vol goeie moet je erheen. Hè, en dan gebeurt er dit. Ja. Ik vind het augustelijk jammer. Ja. Nou, de kerst op de taart is promotie. Laten we daar even mee Ja, aansluiten. precies. En Jim zit in de eerste klasse. Ja. Dat is net niks. Nee, nee. Moet er nog met dezelfde selecties of moet er wat bij? Ja, Maar ik zo in je omgeving. Elke daar eigenlijk wel een transferneidje van dat er ergens een speler bij komt. Ja. Hoe zit het bij hem? Wie krijgt er ook een paar spelers bij. Maar bij u is het Savi Betali net. Maar die jaren genoeg om ons heen en die Betali. En dat is bij mij geen vriend. Ja, dat mag voorzichtig wijzen. Krijg je wel reiskosten? Nee. Ik net. Nee. Ze krijgen een paar zakken, een pakje kleren en een protte willen en een protte verbinding en een protte sportiviteit en een goede trainers, leiders, staf en net alleen bij de eerste, maar ik bij je twaren. En wie willen een vereniging wijzen en een vereniging blauw. Ja. En een gezellige ploeg. En een hele gezellige ploeg. Ja. En hij kan dat je met takken meer erin bleven? Ja, zeker. We hadden rustig poreerd. We hadden een trainer die had een bepaalde, van wie ik nog zijn, die had een bepaalde visie. Die visie die kan ik oerbrengen op die jongens. En daar ik stuur het met volle vertrouwen in de meerte. Dus, wie zullen wedstrijden verliezen, hè? Goed begrepen. Ja. Maar we blijven erin. En er zijn een prachtige mooie derbies. Ja, we zien bij Drakster Boys, Broekster Boys, Boetenpost, Heerenveense Boys. Ja, ik kan ze al niet uit hollen, maar dat bent toch plaatsjes van wedstrijden. Mooi. Ja. We zullen zien, wanneer begint het weer? Oh, dat weet ik niet dinges. We binnen maar krijg op home. Ja, maar je betalen voetbal begint. Ja, even zeggen, maar even nadenken. Dat zal eind augustus, september begint het met de beker. Ja. Oké, goed. Ja. Mooi. Nou, we horen in de gaten hoe het gaat met FC Struis te vinden. Dat je hem inderdaad wie meisje kent, dat je hem erin beloven. We horen je hem scherp in de gaten. Dat er wat nice is, dan weten we hem wel te vinden. Je hoort je er net moeten horen en je mij je scherp houden. Oké. Ja, absoluut. Jo Lammers, voorzitter van FC Struis te vinden. Hartelijk dank voor de komst. Graag gedaan.